Pasen. Een tijd van bezinning. In heel Nederland wordt het muzikale verhaal verteld van de Lijdensweg. Van de Passion tot de Matthäuspassie. Ook bij het Orkest van het Oosten hebben we een lange traditie van het uitvoeren van de diverse passies van Bach. Dit jaar doen we een hele bijzondere uitvoering. Namelijk die van Schumann. Schumann heeft de Johannespassie bewerkt. Hij heeft vele instrumenten toegevoegd omdat hij niet de beschikking had tot het instrumentarium wat Bach had. Zo was er bijvoorbeeld geen viola da gamba en herschreef hij de prachtige aria met de solo viola da gamba naar de solo altviool. En ook mogen eindelijk de klarinetten eens meedoen. Het is heerlijk om met dat romantische instrumentarium eigenlijk de kleuren van Bach te mogen brengen en de emotie. Het wordt allemaal net wat intenser. In die tijd was het eigenlijk gebruikelijk ook om je eigen draai eraan te geven. Niet alleen door dus met kleuren te spelen, maar ook door het werk te comprimeren. Het is dus eigenlijk een soort van snelle emotionele reis door Bachs wereld, maar dan met de ogen van Schumann. Onder de bezielende leiding van Ed Spanjaard brengen we u dit werk in samenwerking met de Stichting Twentse Matthäus Passion en het koor Consensus Vocalis. U kunt deze bijzondere uitvoeringen bezoeken op 12 april in de Plegelmus Basiliek in Oldenzaal en op 13 april in het Muziekcentrum in Enschede. Ik hoop u daar te mogen begroeten.